Wat zit hier fijn? Ja. Maar ik weet ook niet waar het is. Weet je niet wie het is? Nee. Kijk je wel eens naar L1? Naar de televisie? Ja, dat kijk ik wel nog. Naar onderweg? Ja, ook vals. Ja, dat zien we. Ja, ik ben slecht zien. Oh, je ziet. Wacht, hoe dichtbij moet ik komen? Ja, Mag ik ook een handje geven? ja, dat moet niet op mijn eigen. Oh, Ik heb net gegeten. En misschien ook nog gegroeid. nou, maar daar heb je de scholk voor hem, hè? Ja, dat denk ik. Maar Nou, dat dat doe goed. ik nu dan wel aan. Wat heb je hier een fijn plaatsje om te zetten? Ja, dat klinkt... ja. Dit is de natuur, hè? Oh, dit is nog echt ouderwets, hè? Ja. Het plafond hier is zo klein, Ja, ja. zo klein worden, de Ja. mensen bruggen, hè? Ja, dat denk ik. Gaat je zitten? Of wat Nou, wilt je? ik zal ook nog even opnemen, hè? Oh ja. Ja, want dat hadden we nog niet gedaan, hè? Hallo, Nee. ik ben Bas van Onderweg, van L1. Ja, dat kijk ik wel. En met wie heb ik het genoegen nou? Met Mie-fase. Mie-fase. Ja. En je woont hier wel mooi, hè? Ja. Maar Boerderijke. dat wordt toch niet opgenomen nu, hè? Zou je dat vervelend vinden dan? Ja, maar nee, niet, dan moet ik het weten. Als je dat doet. Bij deze. Wat ook eens al is dat zo niet... Nou, ja, even terug naar het plaatsje wordt geen net zo fijn zo. Ja, nou, dan doe ik maar net of ik op niet binnenkom. Ja, ja, maar luister, Ja. je hebt gewoon even, je hebt gewoon even de hand gewassen. Ja. Dat doe ik ook wel eens, dat is helemaal niet erg. Ja. Maar mag ik niet zeggen? Mie, dat heb ik maar gelezen. dan kom ik even wat, want hoe lang woont je hier al? 64 jaar. Dat is al een tijd. Ja, zolang ik getrouwd ben. Dus je ziet getrouwd met geweest? Met of nog Piet steeds- Fase. Met Piet, Ja. En Piet, zijn moeder, woonde hier toen ook. ja. En toen zijn we hier ingetrouwd, want dat huis was van Piet. Dit was En Piet, dat was Piet zijn elderlijk hoes, hè? Ja. Ja. En toen hebben we daar nog, heeft hij nog 20 jaar geleefd. En toen is hij gestorven. Ja. En ja, we zijn niet blijven wonen. En heb je altijd geboerd? Wat heb je hier gedaan? Nee. Nee? Piet ging naar Blerik, naar de Popen. Ah. En wij hier wel een boerderijke erbij. En dat kwam heel veel op mij neer. Want dan bleek Piet zijn moeder in hoe zij. Ja. Ging dat, hè, wat de kinderen betrof, kost passen. Dus dat kwam ook nog eens op een dag. Ja, zeker. En wat had je op de boerderij? Aardbeien, kroten, wat hebben we nog meer? Korenmei, maar niet ieder jaar. Pataten, Pataten. Wat voor kroeten had je? suikerbieten, Suikerbieten. ja. Oh, dan hebben ze normaal gesproken best een stukje land nodig, hè? Wil ze een beetje fatsoenlijk doen? Ja, wij hebben nog meer land, nog een dik kant van de weg. Ah. Mhm. En hier achter... En sperretjes hebben we ook gehad. Sperjes. Ja. Dus het ganse deel kwamen in sperjes halen. Nee. Er waren heel veel boeren die sperretjes zeiden. Maar Mie, 64 jaar geleden, wie het hier kwam wonen, wie zoog het er toen uit, hé? Iets minder huis, denk ik, hè? Heel oud huis, cementhuis. Ja, ik zou zeggen, daar hing een foto. Waar? Binnen. Doe. Binnen, mag je dan even kijken? Ja, kijk maar. Is dat in de keuken of in de woonkamer? Nee, direct hoe ze binnenkomt. Dan, Eens even kijken, Pascal. Dan kunnen we zien wie het er 64 jaar geleden uitzoog. Een baksteen huisje. Aan de muur? Was, oh ja. en daar staat nog bij voor de deur, geloof ik. En toen hebben we het weer laten maken later. Oh, oké. Ja, ja. Ik weet niet of een kind zie. Hey, en Ja, ik heb hem. kinder? Kinderen heb ik 4. Veer. Ja. En 11 kleinkinderen. Nee, en 3 achterkleinkinderen. Hartstikke idee. Ja. Ja, eigenlijk moest ze dat niet vragen hè, aan een dame. Maar Waarom toen ze dat niet mogen? wie oud ziet je? Ik werd nu 93. Dan ziet je nog aardig fit. Ja, ik heb geen klagen. Alleen mijn slecht zien. Ja. Ja.
Wat? Zo heb ik kern geklagen. Nee. En dan hebben we nou een hobbykastje. Dan moet ik ook maar eens in kijken. Maar daar heb ik een tuinman voor. Oh, daar heb je een tuinman voor. Ja, want dat hadden we namelijk vanaf de week zien liggen. Het kastje. Ja. Maar wat stiert er nog niks in? Ja, ga maar eens kijken. Ja, goed, mij dan. Ja. Dan geef ik ook Jij een... kan er niet in, hè? Nee, maar dan geef ik ook een handje. Ja, ja. Of giet het lukt dat nog? Ja, maar dan ga ik Ja, nee, omdat hij ook een... Ik vind dat fijn van de tuinman. Oh, dus je hebt een tuinman die voor ochtend dan... Ja, want dat kost ik niet allemaal. Dat ken ik niet meer. Ja, ik kan wel aan deze voor. Hoe stikt die... Ja, dan haal ik deze even weg. Ja. Want die heeft de kat zien appartement. Oh, en dit moet geboeten al, hè? Nee, maar dan gaat die deur te wie doen. En dan is bij de tijd. Oh, hier is het lekker. Oh, hier is het lekker. Wat er nog heeft staan. Wat al gepoord heeft. Achter staan nog pataten, maar die staan er nog niet op. Waar stond die? Hier achter in een hoek. Per puntjes kunt ze daar zien. Dat is saai. Dus je hebt de grunters normaal gesproken allemaal uw eigen kaas? Normaal wel, maar alle jaren altijd. Maar nu heb ik gezegd, ik doe het niet meer. Die heb ik tegen de tuinman gezegd, doe tegen maar voor. Als ik dan groenten ervan kan krijgen, dat is mij ook goed. Oh, dus den helpt het hierbij? En Die helpt daar nog bij. En jij het mee? En ik eet mee. Dat heb je goed geregeld. en dat is toch een heel goede deur? Ja, een hele aardige man, een hele goede tuinman. Ja? Ja, Wie het, hè? Sjaak. hè. Sjaak. Ja. Nee, dat we dat even op televisie zeggen. Sjaak is een goeie. Sjaak is een goeie. Hey, en de kinderen, wonen die hier nog in Deuren? 3 wonen er even kort bij. In Bree? Ja, één even de wegen over en 2 daar in de Welshuis. En 1 in Nijmegen. Oh, dat is wat minder dichtbij. Ja, maar ja, op vandaag betekent dat niks. Hè. Nee. Huh? Maar jij woont hier nog altijd Geer? Ik woon niet hier. Dat ik zo het erg vind dat ik weg moest. Maar ja, dat komt toch een keer, hè. Ja, maar... Als dat leeft niet, dan komt een keer. Maar ja, dan heb ik er ook vrede mee. En wat doet je nog Geer? Behalve lekker eten? Lekker eten doe ik keer. En veel boete, dat vind ik fijn. Je ziet een echt boete mens. Ja, dat ben ik. Dus als het een beetje lekker weer is, dan zit je op het bankje? Ja, nee, ik schoffel ook nog bij boete. Zo gaat doe ik toch wel. Bijna 93 en even goed nog schoefelen. Ja, dat gaat ook. Maar je zei het net tegen mij van, ik zie slecht. Ja. Maar wie ziet je dan het verschil tussen een slaaplijntje en een rek ertussen? Ja, dat zie ik wel. Oh, dat ziet je wel. Nee, maar het gevoel is ook weer veel. Ja. Wat ik altijd gedaan heb dan, hè, dat vind ik beter. Maar als ik nu ergens kom, wat ik nooit kom, dan zal ik het niet zien. Ja. En het gevoel. Met aanpakken, met gevoel. Als ik me, zeg maar, wat moet pakken, dan voel ik wel wat ik pak. En Piet? Is Piet Nee, is er niet Piet meer? is overleden, ja. Ja, voor 8 jaar terug. Dat was wel erg, maar ja. Als ze zo lang bijeen is geweest, 55 jaar bijeen geweest. Lief en leed gedeeld? Ja, altijd. En dat kwam er wel mee, hè, lief en leed. Ja, elk huisje heeft zijn kruisje, Ja, toch? want we hebben een klein zoon, die is voor 5 jaar terug over een auto gekomen. Ai. Of we hebben dan een tractor aangereden. En hij leeft nog, mijn kind heeft. En destijds zien er wel erge dingen, hè. Dat giet ik aan het hart aan, joh. Ja, dat geeft, ja. Maar je hebt het leven toch weer aan de een rijk kunnen geven? Ja, Hoe Pieter nimmer is? Ja. Ja? Ik heb altijd veel boete gedaan, dus ik ging maar weer. En Piet ook. We gingen niet op vakantie, we gingen veel bij leveren op het handwerk. Wat je eigenlijk ook ganse leven gedaan hebt. Ja. Ik wil nog heel even met Och. Ja? Even terug naar een plekje waar we... Gaat dat lukken? Ja, wacht maar. Ja? Ik maar weg. Je weet precies wat je... Maar moet ik wel die... Ja, ik leg de stier wat terug. Maar dan Doe het rustig aan. Ja.
Ja. Zo. Oké. Hoe is ze heen? Nou, ik moet je even terug naar eigenlijk de eettafel bij Joch. Wacht, Ja? ik leg even de stiem weer terug zo. Want... Dat gaat er nou door kunnen. Oh, die moet er door kunnen. Ja. En is Ah, goed. een beetje kaat kan door nog door. Maar anders kost het hem gewoon een leven. Ik hoop niet dat er al ak van broek heet. Want ik zoek namelijk een paar hele mooie foto's hangen hier. Ja. En ik was eigenlijk wel benieuwd. Oh, ik zal lamba. Ja, ik bedoelde eigenlijk de foto heen niet. Ja. Want, ziet gij dat? Op deze foto? Hoe die drie kinderen? Die dreekinger. Nee, dat ben ik niet. Dat zijn mijn drie kinderen. Of vier, maar dat vierde waren er toen nog niet. Oh. De voorste, volgens mij de grootste, die kiek heel kwaad. Hij dan door net straf gehad of zo? Hè? Ja, dat weet ik niet. Dat weet ik niet meer. Dus 3 van de 4 kinderen zien altijd bij. En is dat de bewuste kaart? Daar hangt de foto van een kaart. Ja. Is dat de kaart die Ja, nou ja. het appartement in het kerstje Ja, heeft? Ja, dat is kijk. zo. En die is van 4,5 die er staat. Toen was ik 90 jaar met de kleinkinderen. Die op dat scheepje. Waar we door hij En dat is denk ik dan ook de kleinzoon die dat ongeluk had. Ja, rechtsonder. Ja. En is er nog een Remy, dat zit ook in de rolstoel. Ach ja, Ja. Maar hij heeft geen ongeluk gehad. zwaar je ken die nog. Ja, dat is heel dapper. Dat is gewoon een jong. Ja, Er zit veel humor. dat is belangrijk. Ja. Hey, en ik neem aan dat dat Piet is, of niet? Ja, zeker. Het bitprintje. Ja. Wat had je nou net? Ik zie een hanenbad, had je? Daar heb ik, joh. Ja, smiddags weer met en spinazie. Spinazie en ik heb nog van even prei gekregen. Ik heb liever prei en spinazie. Kijk. Mhm.